Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. We zijn er doorgekomen. Vandaar dat wij zeggen dat ze een speciale treatment krijgen. En als het moet zijn dat er ook een speciale toelage aan hun toegediend moet worden, dan pleiten we ook daarvoor. Vandaag aan de dag is komma waar zo er niet meer. En wanneer de opvolger zal komen, CTR, laten we ook die persoon de volle ondersteuning geven. Omdat wij als korps, wij als bestuur, we hebben jullie nodig in het systeem. Dus laten we ook die persoon de nodige ondersteuning geven. Ik zei het in mijn speech op Ayoko, dat in Abati, te wa aksibari. Die ati moest naki. Maar wat ik ben vergeten te zeggen die dag, dat ik verstand moest staan roken. Maar toen deed een actie, dat wama tuma moest defataki. Oké guys, nu is het tijd om op te breken, wegvoeren, Kohargwe. Vandaag staat u hier, u heeft een mijlpaal bereikt. Gefeliciteerd. Het komt u toe, u verdient het en maakt het er beste van. Namens Bond Penitentiaire Ambtenaren in Suriname feliciteren u met deze maaltijd. Alsjeblieft gefeliciteerd. Dank u wel. Mag ik nog een warm applaus voor de voorzitter van de bond. Want daadwerkelijk is Tjaati, wat even no Tjaati, ja, gaat het moeilijk zijn. Ja. We bedanken de voorzitter voor zijn toespraak. Mag ik uw aandacht voor de toespraak van het korpshoofd, mevrouw Joyce Pani Alfaisi. Mag ik u uitnodigen voor het te komen. Goedemorgen. Met een afneming van de protocolaire groet van de MC heet ik u allen van harte welkom bij deze bijzondere dag, dit bijzonder moment. Ik denk dat we na jaren, er is al een groep geweest die in de tijd getraind is geworden vanuit bepaalde specialiteiten als AT. En ik denk dat een van de mensen, ik denk de hoofd-PA Forster, ik weet niet wie allemaal, maar dat zij getraind zijn geworden een aantal jaren terug. En ik denk dat we nu pas weer een gecertificeerde training achter de rug hebben. Dat geeft aan dat u een speciale plek hebt. Er wordt gesproken over die speciale plek, maar ik kom daarop terug straks. Dat geeft aan dat u een bijzondere groep bent, CT'ers. Er zijn al een aantal dingen gezegd. De bondsvoorzitter heeft al een aantal zaken aangehaald. Ik denk niet dat we hier moeten staan en in herhaling moeten treden. Maar wij weten precies dat wanneer we eruit moeten gaan, dat we gepakt eruit moeten gaan. Maar we zitten met een issue, heer minister. De dingen zijn al gezegd. Ik vind niet dat ik in herhaling moet treden. Maar we moeten gaan kijken naar onze persoonlijke standaard uitrusting. Maar ook voor deze speciale groep. Los van hun PSU gewoon, maar ook hun teamkleding. Dat we daaraan gaan werken. En wanneer we praten over niet alleen kleding,
maar ook volledig. Hun munitie en wapens. Maar ik wil aangeven dat de mensen wel goed voorzien worden van hun patronen. Dat is wel zo. Dat wil ik wel aangeven op dit moment. Maar wat voor mij belangrijk is dat we gaan kijken dat deze mensen ook genoemd zijn in onze wet. Als een speciale groep. We moeten nog zaken uitwerken, heer minister. De voorstellen komen naar u, zodat deze mensen ook een bepaalde bescherming genieten. Ook wanneer ze optreden. Ook wanneer ze bijvoorbeeld, als er zaken voorkomen dat ze verongelukt zijn. Want dat gebeurt ook. Er wordt gezegd, imtja ati, maar ook tot de calamiteiten komen, heer minister. De maatregelen zijn wika calamiteiten op ati toe. En dan kunnen er vervelende dingen gebeuren. Dat moeten we niet vergeten. En ik denk dat u allen die vandaag hier zitten, weten waarover ik het heb. Jullie hebben nog geen opstanden meegemaakt. Er zijn mensen die opstanden hebben meegemaakt. En ze weten waarover we praten. Daar heb je geen weg terug. Naar Goyego. En ik ben dankbaar. Ik zeg dank aan de instructeurs. Ik ken niet al de namen van alle instructeurs. Ik heb ze ontmoet. En ik kijk naar kapitein Balansi. En via u spreek ik mij dank uit. Meneer feit druk de man. En ik zeg man, meneer het specifiek, want u had geen, er was niet een man-vrouw, er was geen onderscheid. En ik wil u dank zeggen voor wat u in zo gestopt hebt. Hij heeft het erin gestopt, maar het moet eruit komen. En hij heeft het ook aangehaald, je karakter. Ook wanneer niemand kijkt, die professionaliteit. Er wordt op jullie gelet. Er wordt op jullie gelet. Wees daar alert op, AUB. Jullie denken van, nou, mina PA gewoon. Mina CT, de akba, zoals we het mooi noemen. Maar er wordt speciaal gekeken. Maar een man die na CT, maar look van eigen gedraging. Let erop, jullie gaan samen. Ik ga steeds blijven zeggen. Ik had het ook al gezegd op Ayoko. Dat maakt jou niet, dat verhef je niet boven die anderen. Dat maakt jou niet beter. CT zijn maakt je niet beter dan de anderen je hebt. En juist jij bent degene die moet gaan laten zien en laten weten wie je bent en waar je staat. Ik doe je het verzoek om daarop te letten. Ik kan op jullie rekenen, mannen. Is stil. Ik kan op jullie rekenen. Het lijkt alsof ik niet op jullie kan rekenen. Meneer Balansi, kapitein, ze zijn niet alert. Klaarstaan. Moeten ze klaarstaan? Ze zijn niet alert. De kapitein heeft gezegd klaarstaan. Waar zijn jullie klaarstaan? Zo zitten ze lachen. Klaarstaan, zegt de kapitein. Klaarstaan. Tempo. Ik ben trots op jullie. Ik ben zeer trots op jullie. Ik heb ook al gezegd, ik ga niet zeggen ik heb daar vrouwen gezien. Ik heb mannen gezien. Ik heb mensen gezien, manschappen gezien die gedreven zijn. Manschappen gezien die willen. Ik heb manschappen gezien die weten waarvoor ze gaan. Terwijl we vandaag hier staan, kunnen we niet de ronde uit gaan om te memoreren. Jullie commandant. De heer Warso Di Kromo. Die ons heel snel op zijn eigen manier heeft verlaten. Maar dat moet jullie een boet zijn. Hij heeft een weg. Hij heeft een weg gelegd, mensen. Op passie. En ik kijk uit naar getrainde, professionele en mensen met karakter. Naar die mensen kijk ik uit. En ik geloof
dat hij dat samen met alle andere instructeurs in jullie heeft gepompt. Wees wie je bent. Wees jezelf. Maar wees vooral die man die is opgeleid om bij calamiteiten op elk moment, elk uur van de dag te kunnen reageren. Ervoor te kunnen zijn. Maar ik zou naar een feestje gaan. Dat telt niet voor de CT'ers. Maar mijn moeder dit, mijn vader dat. Het is er. Maria heeft gekozen om daar apart te zijn. En daarom dienen wij, heer minister, en ik zeg wij, KPA ook ervoor te zorgen dat jullie beter gezetteld zijn. Maar ik kijk ook uit hoe jullie je profileren. Gaan jullie zo voor? Ik wil jullie feliciteren op deze bijzondere dag. Speciale mensen, een speciale plek in mijn hart. En we gaan ervoor vechten, ja, we gaan eraan werken. Grand Tangi. CT! Allee! CT! Allee! Thank you. Applaus Swaki man, applaus Swaki man. Wat is het? Dat wat ingepompt is nog steeds niet naar buiten gekomen. Kapitein. Ja? Hij is nog steeds hier hoor, dus in die tijd kan het eruit komen. Korpshoofd, u bedankt voor uw toespraak. Mag ik u aandacht voor de toespraak van de minister van Justitie en Politie, meneer Aris Monorat. Applaus daarvoor. Dankjewel. De laatste keer dat ik hier een speech moest houden waren mijn blaadjes weggegooid. Stap het in. Korpshoofd Alfaisi directeuren, onderdirecteuren, hooggeplaatsten in het team, voorzitter en leden van de bond, kapitein Balansi en zijn team van instructeurs, dames en heren en de zojuist getrainde mensen die straks hun certificaten gaan krijgen van het calamiteitenteam. Laat me praten over het voorrecht dat ik heb gehad als minister van Justitie en Politie om het calamiteitenteam van dichtbij mee te kunnen maken. Want ik heb een tante daar de Bies. Die zorgt voor me elke dag. En me elke dag heeft verteld over de uitdagingen, de noodzaken en de vraagstukken die binnen het korps onder andere mee beantwoord moeten worden. En dat doet ze thuis, bij me. En toen we net hier begonnen, er wordt volkslied gezongen. En ze zijn sindsdien het volkslied dat me is bijgebleven in de speeches die daarna volgden. Wanneer we zeggen, opo kondre mau opo. Stranang grong eikari. Na stranang grong karun. De mensen van een calamiteitenteam zijn mensen die beseffen dat ze zich inzetten voor het gevaar om mensenlevens te redden. Om die samenleving te ordenen, om te zorgen voor structuur, het etaleren van discipline en ervoor zorgen dat de rule of law in stand moet worden gehouden. Wij hebben daarom meerdere gesprekken gehad met het korpshoofd en met de bond. Omdat heel wat vraagstukken binnen de korpspenitentiaire ambtenaren moeten worden beantwoord. En je ziet dat we en we gaan gezamenlijk voor die groei binnen de organisatiestructuur. Ik heb een formele speech gehad. Ik ga delen, proberen aan te halen. Even blaadje nou waar ik ben. Het is mij een groot genoegen om vandaag bij u aanwezig te zijn bij deze bijzondere gelegenheid. Namelijk de uitreiking van de certificaten aan onze toegewijde penitentiaire ambtenaren van het calamiteitenteam die succesvol de training heeft afgerond. Laat ik direct erbij vermelden dat het korpshoofd mij in het heel traject heeft betrokken en mij gefaseerd over de ontwikkelingen van het calamiteitenteam heeft geïnformeerd. Deze training is niet zomaar een opleiding.
Het is een belangrijke mijlpaal die onze penitentiaire ambtenaren en daarbij dus ook de staat Suriname uitrust met de kennis en vaardigheden om in de meest uitdagende situaties adequaat en effectief te handelen. Het behalen van dit certificaat onderstreept niet alleen jullie inzet en toewijding, maar ook jullie bereidheid om een essentiële rol te vervullen in het waarborgen van de veiligheid binnen onze penitentiaire inrichting. Dit moment van certificaatuitreiking is een grote eer, dames en heren. Het is een grote eer, niet alleen voor u, niet alleen voor uw familie, of niet alleen voor de penitentiaire opleiding en voor de penitentiaire ambtenaren zelf. Het is een grote eer voor het hele ministerie. Wij allemaal delen mee in het succes dat u vandaag dit heeft afgerond. Omdat wij met zekerheid kunnen zeggen dat het calamiteitenteam verder is uitgebreid, verder is versterkt. Meer manschappen er zijn om orde te handhaven in Suriname. Het calamiteitenteam speelt een cruciale rol bij het voorkomen en beheersen van incidenten, het bieden van eerste hulp en het herstellen van orde en rust in noodsituaties. Jullie inzet en professionaliteit dragen bij aan een veiligere omgeving voor zowel collega's als gedetineerden als ook de samenleving. Ik wil mijn waardering uitspreken voor jullie harde werk en vastberadenheid tijdens de training. Ik ken meneer Balans, hij kan het terugtrekken met zijn linker en rechter schouder. Dus ik weet hoe uitdagend het geweest is. Jullie bereidheid om continu te leren en te verbeteren toont jullie betrokkenheid bij deze gezamenlijke missie. Het handhaven van veiligheid, orde en menselijkheid binnen de penitentiaire inrichtingen en daarbuiten. Jullie inzet is cruciaal voor de veiligheid, de rehabilitatie van gedetineerden en de samenleving als geheel. Het werk dat jullie doen is derhalve niet altijd zichtbaar, maar het is van onschatbare waarde. Jullie zorgen voor orde en rust, bieden begeleiding en ondersteuning, de reïntegratie van mensen die ons vertrouwen en die onze hulp nodig hebben. Simpelweg door er te zijn. Elke dag zetten jullie je in met de nodige professionaliteit, empathie en vastberadenheid. Ik wil jullie eraan herinneren dat jullie werk niet alleen een taak is, maar ook een missie. Daarom zei ik, Sranangro Eikari. Jullie dragen bij aan een veiligere samenleving, door niet alleen te handhaven, maar ook door menselijkheid te tonen. Derhalve, blijft u geloven in de kracht van verandering en in de waarde van jullie werk. Als minister garandeer ik u dat de vraagstukken die beantwoord moeten worden bij de Corps Penitentiaire ambtenaren stuk voor stuk beantwoord zullen worden. We hebben veel meer overlegmomenten, we komen bij elkaar. Het is een grote eer dat ik vandaag hier mag zijn om dit zelf mee te maken. Maar u weet zelf ook de belangrijkheid ervan, anders mino bekomt toe. Al ruikt dat eten lekker en heb ik ook al honger gehad. Maar ik zou niet gekomen zijn als het niet zo'n belangrijk moment was. Samen kunnen we een positieve impact maken op de levens van de mensen die onder onze hoede zijn. En dat is die hele gemeenschap, dames en heren. Jullie inzet zal het verschil verder uitmaken. Ik wil jullie dank zeggen. Dank aan de instructeurs die tijd, moeite, nog geduld hebben gespaard om alle kennis die ze hadden met u te delen. Dank aan de korpsleiding die ervoor heeft gezorgd dat deze opleiding er is en dat het is kunnen afronden en succesvol is kunnen afronden. Dank aan de mensen bij mij op het ministerie die ook de belangrijkheid ervan hebben ingezien en ons ook van die zijde administratief hebben ondersteund. Maar vooral dank aan jullie dat jullie wilden investeren in jezelf, dat jullie deze positie wilden innemen om bij calamiteiten op te treden met gevaar voor leven. En net wat de mensen, de man net, maar ati die oude conditie. Samen zullen we blijven streven aan een veiligere, rechtvaardige en compassievolle penitentiaire zorg. Ik wil jullie eveneens feliciteren met het behalen van dit certificaat. Ik zal dit certificaat nooit krijgen. Want ik denk dat ik balans ook druk mee naar Gotro en ik zou precies daar achterblijven. Vandaar dat het een unieke positie is die u invult. Ik feliciteer ook uw families met het behalen van deze mijlpaal. En ik ben ervan overtuigd dat jullie met deze nieuwe kennis en vaardigheden
een waardevolle bijdrage zullen blijven leveren aan onze organisatie, de KPA en het ministerie van Justitie en Politie. Laten we tot slot kunnen genieten van dit mooie moment. En met deze woorden feliciteer ik u allen nogmaals en dank ik u. Ja. Minister, bedankt voor uw toespraak. Want jongen te waai, zegt de minister, dus er zijn meer overlegmomenten. Dus het komt goed, mensen. Ja, en nog een warm applaus daarvoor. Dan gaan we over tot de uitreiking van de certificaten. De minister gaat alvast de 5 certificaten, de 5 cursisten, de certificaten uitreiken. Mag ik naar voren roepen, jongeman, Iwat, Singh, Hok en Morris. Morris K. Morris K. Ketura, heb ik begrepen. Oh, andersom staan. Doe maar handen. Oh, joh, zo staan. Zo. De hand niet te schudden. Ja. Iwat R. Iwat Rijmil. Zal die dit hier rijden? Dat is Singh A. Oh, sorry hoor. Singh Avinash. Hok L. Hok Lorenzo. En nu volgt Morris Ketura. Morris Ketura. Minister, bedankt. Mag plaatsnemen. Mag ik het korpshoofd uitnodigen om een paar certificaten uit te reiken? Dan roep ik nu naar voren Van Dams, Van den Berg, Dharam Singh, Wassimin, Brewster, Sankt, Affe, Bruin C, Rosen J en Henry D. Van Dam Singh. Van den Berg. Dharam Singh. Wassimin mag blijven. Brewster.
zand. Zo bisa saya kayak apa saya intro. Afé. Ik wil je bril, alsjeblieft. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal, een van harte goede dag. Ik ben hier ergens in Suriname, buiten Paramaribo, en bezig met een historisch moment in het land, de penitentiaire inrichting, zoals de minister het al gezegd had, heeft een korps erbij, heeft een afdeling erbij, namelijk een soort van quick response team. Dat zijn mensen die zijn opgeleid om op te kunnen treden binnen de gevangenis, binnen de penitentiaire inrichting, als er calamiteiten zijn. U ziet het, het staat in de regen, maar dat mag mij niet beletten om u dit te vertellen. Deze mensen hebben een speciale opleiding genoten om de-escalerend op te treden. Dus als er calamiteiten zouden zijn in de penitentiaire inrichting, dan worden deze mensen van stal gehaald om de-escalerend op te treden. Ik ga uit de regen, want anders word ik ziek. En dat is niet de bedoeling, dat ik ziek word. We hopen zo meteen met de directeur te kunnen praten. En de minister te kunnen praten, met de bond te kunnen praten en met het opleidingshoofd. En met het opleidingshoofd te kunnen praten. Ja. U wordt bedankt, jawel. U wordt bedankt, u mag plaatsnemen. Mag ik de voorzitter van de BPS uitnodigen om een paar certificaten uit te reiken? Mag ik naar voren roepen Nerk J. Hasselbank C. Baldew Singh N. Marenko R. en Kasmin S. Ja, precies. Dit is goed. Of je moet daar staan. Toch, je hebt tekenen. Nerk. Hasselbank. Baldew Singh. Werkelijk, je moest eens smart kiezen voor de deur. Marijn. Zet die van Marijn. Kasmin. Voorzitter, ja, Ja, u mag goed, de plaats nemen. Mag ik nu de instructeur, meneer Balansi, uitnodigen om een paar uit te reiken? Deze man. Mag ik naar voren roepen Tengi S, Mangunson Tono, Kartomu Mamad, of Muhammad, Edwards en Doorson. Tengi mag alvast komen. Mangun. Karto Mamat Muhammad. Ikut Mama Mat, puja Mama Mat. Oke, terus Mama Mat. Edward.
En Doorson. Ook, meneer Balansi wordt bedankt. Dan nodig ik de directeur van CP, meneer Pachai, om een paar certificaten uit te reiken. Dan roep ik naar voren Hoogdorp, Berensteen, Brandveen, Maudo en Pritipal Singh. Berensteen. Brandveen. Maudo. Pritipal Singh. Directeur, u ook bedankt. U mag plaatsnemen. Dan nodig ik uit de directeur van PID, mevrouw Boerleider, om een paar certificaten uit te reiken. Dan roep ik naar voren Amato C, Riley O, Morris J, Brown M, Kriesburg A en Inge M. Morris J. Brown. Kriesburg. Inge. Hai Inge. Ja. Directeur, ja, bedankt. U mag plaatsnemen. Dan nodig ik uit om naar voren te komen directeur Molay van het HVB.
Dan nodig ik ook uit om naar voren te komen Bagu P, Morris S, Akrumang A, Watson A, Rampersat M en Rasiawan A. Die zijn niet de laatste mensen. Nee. Satabra. Nee, nog twee. Je bent niet de laatste. Het is daarom trouwens. Ik ben ook kapot in de klas. Morris S. Akrumang. Watson. Rampersat. Rasiawan. Directeur, u wordt bedankt. U mag weer plaatsnemen. En nodig ik uit hoofd P.A. Forster uit om naar voren te komen. Ook Omrao Singh, Rahim Baks, Ramdas, Ramratan, Santoki en Hoever. Omrao Singh. Omrao Singh. Rahim Baks. Ramdas P. Ramaratan. Santoki. Hoever. Nou, u wordt bedankt, P.A. Forster. U mag plaatsnemen. Straks bestaat de mogelijkheid om een gezamenlijk foto te maken. Mag ik alle geslaagden weer handen omhoog zien met hun certificaten? Oké. Applaus daarvoor.
En het Corso heeft gezegd, ze wil weten wat de code 32 is. Dus, Oké, u wordt allen bedankt voor de uitreiking. Wat is 37? We zijn aan het einde gekomen van deze plechtigheid. Ik heb begrepen, er is een jaarafsluiting. We gaan straks eten, drinken en dansen. En dus de minister moet blijven. Ja dan. Dus als bent u gekomen om te eten, we gaan gezamenlijk eten. Dus goed, ik dank u allen nogmaals voor uw aanwezigheid. Goed, ja, gefeliciteerd. Zuster Alfazi, goed, hoe is het met u? Ik ben trots op u. Gefeliciteerd. Ja. Mag ik? Ai, mijn cameraman. Ik moet erbij, no? Ja, gaat u. Patja, je moet foto gaan maken. Je moet foto gaan maken. Eerste minister. Oh, eerste minister. Oh, ik bemoei niet, sorry. Alles goed, oké? Ja. Ik ook, ja toch. Ja. Ja. Goed, dank u wel. Hey! Zo. Ieder gezien op het paleis. Oh ja, inderdaad. Inderdaad. Nee. Mag dat geluid een beetje even zachter voor die interviews? Boy. Mi ben suki. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal. Hier sta ik dan buiten Paramaribo. Op een vrij afgelegen plek tegenover een fantastische jonge Surinaamse vrouw die het gepresteerd heeft om vanuit zeg maar het begin van deze dienst op te klimmen tot directeur van deze dienst. En daar hebben we het over de penitentiaire inrichting in Suriname. Mevrouw Alfazi. En op dit moment, op deze dag, heeft er een... ja, u hoort het op de achtergrond. De mensen, dames en heren, zijn in opperste stemming. Op deze dag heeft er een certificaatuitreiking plaatsgevonden waar mevrouw Alfazi een belangrijke rol in heeft gespeeld en speelt als directeur van de penitentiaire inrichting in Suriname. Mevrouw Alfazi, mag ik u feliciteren met deze mijlpaal? Dank u wel, meneer U lacht, u bent een trotse vrouw. Ja, helemaal. Ja. Ik ga even een correctie aanbrengen. Oh. U zei de directeur van de penitentiaire inrichtingen. Ik weet dat dat ook geldt in Nederland. Maar ik ben het korfhoofd van het korps penitentiaire ambtenaren. Oh, ik schaam me. Ik schaam me. Dat geeft aan dat ik ga over alle gevangenissen in Suriname. Dat ik de verantwoordelijke ben over alle gevangenissen in Suriname. Mevrouw Alfazi, ik zei zo net tegen een paar mensen hier dat ik trots ben. Ik ben 10 keer trotser. Nu daar ik het, de precieze lezing hoor van wat u bent. Het is een heavy job. Want het zijn 4 penitentiaire inrichtingen of 3? Er zijn 3 penitentiaire inrichtingen en 1 huis van bewaring. Ah. Dus ook een gevangenis Ja. met een andere setting. Oké, en Ja. deze jonge Surinaamse vrouw die zwaait de scepter over het geheel. Ja. We hebben een president in Suriname, een vrouw. Een nieuwe president in Suriname, een vrouw. En we hebben een vrouw aan het hoofd van de penitentiaire inrichting in Suriname. Ik kan het niet... Ik weet niet wat ik nog meer moet zeggen, mevrouw Alfazi. Ik ben vol trots en blijdschap. Maar het is een moeilijke job, nou. We zullen niet zeggen moeilijk, omdat je het niet alleen doet. Je doet het met een team rondom je heen. En ik mag met gerust hart zeggen dat ik een team heb die ondersteunt. Een team met wie ik goed kan samenwerken.
En dat spreidt het werk. Ja. Ik doe het niet alleen. Dat Geweldig. lukt wel. Zo bent u nou eenmaal. Ja. U deelt alle lof. Moet ik zeggen, wat mag ik zeggen? Directeur, mevrouw Alfaizi. U doet wat u het makkelijkst vindt. Ja. Mevrouw Alfaizi. Ja. Is dit de eerste keer? Dit is historisch, hè? Het is de eerste keer hè? Dat zo'n quick response team, zo noem ik het dan maar. Ik zal het straks corrigeren. Ja, dank u wel. Is het de eerste keer dat zo'n team in het leven wordt geroepen in de penitentiaire ambtenarij? Ik mag aangeven dat dit team er altijd is geweest. Toch? Het heeft een heel geschiedenis met zich mee. Oké. We praten nu over de calamiteitenteam. Oké. Maar we hebben altijd een speciale eenheid binnen de inrichtingen gehad. Oké. En we noemden het toen SE. De speciale eenheid. Oh, SE, speciale ja, eenheid. SE, de speciale eenheid. Deze mensen zijn mensen die aparte trainingen deden. Everything. Ze werden getraind, maar meer trainen ze zichzelf. Maar natuurlijk, elke keer wanneer je gaat en alles wat je doet, dat je dan die professionaliteit wil gaan opbouwen. Niet dat die anderen van toen niet professioneel waren, maar everything changed. Ja. Elke keer weer changed de wereld. Ja. De dingen in de wereld, ze veranderen steeds weer. Zo is dat. Toch? En elke keer ga je moeten meegaan met de veranderingen in de wereld. Dus wat je doet, is als er wat is, dat je gaat trainen. Maar het is na een lange periode dat deze training weer is geweest. Ja. Maar deze training is al geweest. Er is al een oudere groep die al getraind is geworden. Ik weet niet hoeveel jaren terug. Maar het is een long time ago. Ja. Maar nu hebben we deze groep gehad. Een mooie grote groep die meer dan 35 man, hou me ten goede, die vandaag getraind zijn geworden. Niet vandaag. Ze hebben vandaag hun certificaat gehaald. Ja. Maar ze zijn geweest naar Ayoko kazerne. Ze zijn onder druk hebben ze die training gedaan. Ik geloof het me. Het is niet makkelijk geweest. Ik ben er ook zelf een keer gaan kijken. Ja. Maar ik ben trots op ze. Ik ben echt trots. En we praten over niet alleen voor de inrichtingen, omdat deze team algemeen getraind is. Niet specifiek alleen voor calamiteiten binnen de gevangenissen, maar we zijn ook daar voor de veiligheid van Suriname. Omdat als er wat is, kunnen ze zeker een beroep doen op dit team om te kunnen neerdrukken. En bij grote dingen binnen Suriname hebben we onze jongens ook ondersteund. Geweldig, fantastisch. Mevrouw Alfaizi, feestgedruis, dus ik ga u niet langer hier ophouden. Mede namens alle kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal en het Surinaams volk feliciteer ik u nogmaals. En ik zeg u, we zijn ontzettend trots op u als jonge vrouw die aan het hoofd is van dit onderdeel van justitie en politie. Het is kersttijd, mevrouw Alfaizi, en u krijgt van mij de gelegenheid om aan de familie over zee in Frankrijk, in Nederland, in Amerika, in België en in Suriname de beste wensen te doen. Dat zijn de plaatsen waar we uitzenden. Gaat u gaan. Mag ik dit doen in Sranantomo? Met winst, alla de familie, fantastisch, dank u wel. alla de mati. We spelen de groot tapu, wamboom kresneti. En ook toe wamboom nieuwjari. Laat God met jullie zijn met alles wat we doen, met gado denanganu en dat toe. Akolo kuna go son to me winst alamala. One blessed day. Grand Annie. Mijn cameraman de kijkers, u heeft hem in een eerdere editie al bij Cultuur TV meegemaakt, maar geen afstand is hem te groot, geen tijd is hem te kort om eigenlijk acte de présence te geven daar waar dingen gebeuren die de veiligheid van Suriname dienen. Daar waar dingen gebeuren waar jonge mensen uit onze samenleving eigenlijk geëerd worden voor het feit dat ze bereid zijn om hun schouder onder het werk te helpen zetten. Ik heb het natuurlijk over de minister van Justitie en Politie, Naris Monorat. En hier, in the middle of nowhere, heel ver van Paramaribo af, kom ik hem aantreffen weer bij de uitreiking van certificaten. Hij had het gezegd in Paramaribo. Ik dacht, hoe komt hij daar met de helikopter? Maar hij is er en hij heeft de uitreiking mede verricht. Ja. Minister,
U zult een hele trotse man zijn. Ja, ja, en dankbaar. En dankbaar. Ik ben trots en dankbaar dat mensen zich willen inzetten om vanuit het is een van de meest elite eenheden binnen de Corps Penitentiaire Ambtenaren. Dat is de calamiteitenteam. Ja. En calamiteitenteam is specifiek gericht op orde. Is het nieuw? Is het Nee, nieuw nee, fenomeen? er was er al, er is nu eindelijk weer een, na jaren. Oké. En deze zijn gecertificeerd. Die certificaten voldoen aan heel wat standaarden. Dus het is een grote mijlpaal, ook voor de mensen zelf, maar net wat ik in mijn speech zei, ook voor het korps, ook voor de minister van Justitie en Politie. Kijk eens Het aan. calamiteitenteam is er om opstanden de kop in te drukken, is optreden. Dus ook zoals we bijvoorbeeld hebben gehad, opstand van 17 februari toen, 3 jaar geleden. Daar heb je dit soort mensen, zo zijn die mensen die jullie zien in het veld, in films, wanneer ze die zwarte pakken aan hebben met die grote shields en die kappen. En dat ze meutes uit elkaar slaan en rellen voorkomen. En dat is het CT-team hier. Ik ben dankbaar dat ze dat willen volgen. Ik ben dankbaar dat het korps dat heeft kunnen uitvoeren. En ik ben natuurlijk een hele trotse minister, want het is in mijn termijn gebeurd. Dus het draagt bij aan het traject wat ik heb beloofd. Dat als ik wegga als minister, ik kan veilig in Suriname Ik achterlaten. merk dat u trots bent, mede namens alle kijkers van Culturo TV en luisteraars, maar ook het Surinaams volk, wil ik u nogmaals hier ter plekke feliciteren. U bent een man die de daad bij het woord voegt. Zo is het. Wij blijven u volgen, want als het, wat ik niet hoop, ik doe de uitspraak niet. Ik hoop u het allerbeste wensen. Yes, thank you. Gefeliciteerd. Thank you. Gefeliciteerd. Yeah. Minister, alhoewel u het al een keer had gedaan, ga ik u verzoeken om het nu nog een keer te doen. Het is kersttijd, hè? En oud opnieuw. We zenden uit in Nederland, België, Amerika, Frankrijk en Suriname. Dat zijn veel mensen. U krijgt van mij de gelegenheid om internationaal de familie en het Surinaams volk Ja. het beste toe te wensen. Ik wil alle Surinamers, waar jullie dan ook zijn, veilige feestdagen toewensen. Een gezegende kerst. Mogen het aangezicht van u. Mogen God u zegenen in deze kerstdagen. Mogen het goed gaan met u. En mogen u veilig de feestdagen ingaan. Laten we een leuke tijd hebben met onze Surinaamse cultuur. Met onze Surinaamse proda en onze proelulu. Laten we het mooi maken, gezellig maken. En lobby ude. En wij denken aan jullie en alle landen ter wereld waar jullie ook zijn. We houden van jullie en samen komt het goed. Dank u wel. Ik knip en flissen. Ja, natuurlijk. Ja. Kijkers, we kunnen hem niet voorbij lopen. Dat gaat niet. Waarom? Hij is verantwoordelijk voor al die mensen die vandaag hun certificaat in ontvangst hebben genomen. Want hij is degene geweest die ze gedrild heeft, heb ik begrepen. Die ze getraind heeft. We gaan kennis maken met deze driller, deze trainer. Heer, u bent? Aangenaam, kapitein Balansi van de speciale unit van de militairen, met name Fusilier Navais. Kapitein Balansi, en u hoort zijn gewicht, u hoort wat hij in zijn portefeuille heeft. En met angst en beven hoor ik mensen over u praten hier. Bent u zo'n strenge opvoeder, zo'n strenge trainer, zo'n strenge, hoe zeggen ze dat nou, commandant? Toch wel, als ik het zo Toch moet wel, zeggen. u bent eerlijk. Ja, ik moet eerlijk zijn, omdat ik ga altijd vanuit van aan de wijze waarop je traint, de wijze daarop ga je ook reageren wanneer er iets gedaan moet worden. Dus als je een slappe training krijgt, of tenminste een training dat niet zo effectief is, dan krijg je dat ook tijdens een actie. Ja. Maar dat hebben we niet nodig. Mensen, you train as you fight. Oké. En dat pas ik altijd toe. Ja. En gezien mijn militaire achtergrond en Ja. mijn andere specialisatie, dan doe ik dat graag. Omdat Graag. op het moment Ja. dat men ready moet zijn voor een missie of operatie of noem maar op, moet men klaar zijn. Mooi zo. En moet men niet bang zijn om te zeggen van ik heb het niet gehad. Ja. Welke problemen hebt u ondervonden met deze cursus? Het is de eerste keer, hè? Na lange tijd heb ik begrepen van de directeur en van de minister. Na lange tijd de eerste keer. Wat zijn de startproblemen, andere problemen, de dieptepunten en de hoogtepunten? Ik zal zeggen van mijn zijde, wat ik heb ervaren met hun. Daarom, het begon bij, ze hadden het onderschat. Oh. Ze hadden het onderschat, ze dachten van oké,
dit is een walk in the park, maar dat was het helemaal niet. 2 was het meer van de hoogtepunten hebben hun best gedaan en ze hebben niet opgegeven, vooral die vrouwelijke PA's, cursisten. En ik geloof me, dat vond ik heel goed, maar de minpunten waren van dat ze, hoe moet ik het zeggen, ze konden meer geven, maar ze hielden in. Maar ik probeerde alles eruit te halen, maar je ziet van, een beetje nog. Maar toch praten ze met angst en beven maar over. dat is healing, ik probeer tot de uiterste te gaan, maar dat is healing. Slotvraag, zijn het mensen die rechtstreeks van de straat zijn gekomen? Of zijn het mensen die al in het korps zitten? Tot zover ik het weet zijn ze al mensen die in de korps zitten. Okay. Ik heb geen nieuwelingen gehad, maar zijn mensen die in de korps zitten die al werken en hun zijn gevraagd geworden of gesolliciteerd of oproep gedaan om voor CT te worden en dat is gebeurd. Dat is gaan gebeuren, ja. Bent u trots? Helemaal. Mag ik u feliciteren met deze mijlpaal? En ik kijk uit naar de volgende. Ja, graag gedaan. Ja. Kapitein, ik heb u uitgelegd in hoeveel landen we uitzenden. Het is kersttijd. En u krijgt van mij de gelegenheid nu om uw familie over zee, waar dan ook, vrolijk kerstfeest en een gelukkig nieuwjaar. Zo, als ik moet starten, moet ik het maar doen in Parijs. Want de meeste mensen van in Frankrijk. Ik wil allemaal mensen daar een prettige dag toewensen, de komende feestdagen. En een zalige uiteinde en een gelukkig nieuwjaar. Alsjeblieft, dank u. Mag ik starten? Kijkers, we zijn nog steeds ter plekke, zoals ik eerder gezegd heb. En hier sta ik tegenover een ras penitentiaire ambtenaren. Ken hem. Opperpenitentiaire ambtenaren. Amigado Sarju M. Ik ken zijn drive en ik weet dat hij ontzettend begaan is met het lot van mensen. Maar hij houdt ook van zijn werk. Hoe bent u, meneer Sarju? Hoe gaat het met u? Prima. Mooi zo. Hoe bent u betrokken bij deze opleiding? Ik was de hoofd van de keuken. Chefkok? Ja. U bent verantwoordelijk voor... Onder mij had ik nog 4 andere collega's. Zo hé? Ja, en ik was de hoofdverantwoordelijk van de keuken. Voor de gezondheid van al deze mannen en vrouwen gedurende die hele opleiding? Ja, het was een opleiding van 7 dagen. En het was wel zwaar, maar het is te bolwerken. Het is te bolwerken. Ja. Wat deed u? 's Morgens, 's middags, 's avonds? Verzorgde u alle 3 de maaltijden? 's Morgens broodmaaltijd, de middagmaal was warm en avondmaal was weer broodmaaltijd. Het is ontzettend zwaar, vermoed ik. Ja, en tussendoor had je gewoon kantinepauzes, een stroop met een stukje brood of melkproducten of fruit. Ja. Hoe waren die cursussen volgens u? Volgens mij, ze hebben zichzelf ingezet. Ja? Ja. Hebben ze zich goed gedragen? Ja. Veel eters erbij? Nee, tijdens de opleiding kan je niet veel eten. Dat is mijn ervaring. En dat heb ik ook gedeeld met hun. Oh, mooi. Ja. Als je met een zware maag een training gaat volgen, ga je flauw vallen. True. Ja. Als u weer gevraagd zou worden door de minister om zoiets te doen, zou u het nog een keer doen? altijd open. Ja, daar hebt u er inderdaad van genoten, meneer Sarju. Ik sta altijd open. Oh, maar nice, prachtig. U bent trots op die dames en heren natuurlijk. Daarom bent u hier, hè, om het met ze te delen. Mijn wederhelft is vandaag jarig. Gefeliciteerd, zeg. Ik heb mijn deel thuis gedaan. En de andere deel doe ik hier en s'avonds weer naar huis. Oké. Ik weet u te vinden, ik ken het adres nog. Dus, zeg meneer Sarju, ik ga u feliciteren. Mede namens de kijkers van Cultuur TV Internationaal. We zenden uit in Nederland, België, Frankrijk, Amerika en Suriname. U krijgt van mij de gelegenheid, het is kersttijd, om uw naaste over zee vrolijk kerst toe te wensen. Gaat u gaan. Voor ieder een vrolijke, zalig uiteinde en vrolijk kerst. En voorspoed in 2026. Ja? Kijkers, en dan zijn we toegekomen aan onze laatste interview voor vandaag. U heeft gezien, we hebben geprobeerd om met de cursisten te praten, maar ze zijn zo moe dat ze absoluut geen zin hebben om met ons te praten. Nou, we begrijpen het wel. Maar we gaan wel praten met de voorzitter
van de Bond Penitentiaire Ambtenaren in Suriname. In Suriname. U bent meneer Wielingen. Wielingen. Gideon Wielingen. Gideon Wielingen. Meneer Wielingen, we weten dat bonden internationaal... Laat me daar niet over beginnen. We beginnen eerst makkelijk. Ik feliciteer u met het bereikte succes. U bent Dank u. een blij man. Zonder meer. Zonder meer. De bond klaagt altijd over van alles en nog wat. De minister is hier, de directeur is hier. Hebt u genoeg tenuën gehad om deze opleiding naar behoren te laten verlopen als bond? Ik denk dat het woord klagen misschien te zwaar valt. Oké. Maar het is opkomen voor hun rechten. Opkomen voor dat wat ze eigenlijk moeten hebben. Oké. Toch? Ik kan u zeggen dat er niet genoeg kleding was. En ik kan verder gaan. Er was niet genoeg kleding? Ik kan verder gaan dat bepaalde leden zelf hebben geïnvesteerd. Wat? Om naar die opleiding te gaan. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.